Hallo, mijn naam is Job van der Bijl. Vandaag gaan we lekker Indisch koken. Weer een heel beroemd gerecht, namelijk sambal goreng telur. Oftewel in het Nederlands, hete eitjes. Nou, we beginnen met heel simpel een eitje te koken. Ik heb hier een doos eieren, scharreleitjes. Water. Mijn ervaring is dat het beste... Breng je het water eerst aan de kook. Doe er ruim zout in. En dan de eitjes, dan is mijn ervaring dat ze het makkelijkste pellen daarna. En als je dat doet, dan als je, het zijn medium eieren, als je ze zacht gekookt wil, dan moet je 6-7 minuten. Hard gekookt 8 of langer. Dan heb je ze perfect. Dit is in principe een recept voor 6 eieren. Maar goed, er wilde wel eens eentje stuk gaan. Dus ik doe er stiekem 8. En mochten ze alle 8 in leven blijven, dan kan dit recept ook heel goed voor 8 eieren. Dat maakt niet uit. En dan ga ik die ongeveer een kleine 10 minuutjes laten koken. Dat ze net hard zijn. Niet zo, ja, tenzij je zegt, ik wil per se zacht gekookte eitjes in mijn sambal goreng telur. Maar dat maakt niet uit. Gaan we nu de boemboe maken. De eieren staan lekker te koken. En... we beginnen met uien te snipperen. 3 uien. En 2 tenen knoflook. Gaan we even fijn snijden. Zo, de knoflook en de uien zijn nu gesnipperd. De eieren hebben nu een kleine 10 minuutjes gekookt, dus die ga ik even afgieten. Sommige mensen, of heel veel mensen zeggen, je moet ze nou laten schrikken in ijskoud water, dan pellen ze makkelijker. Maar mijn ervaring is, als je ze op deze manier in heet water doet met zout, dat ze ook makkelijk pellen. Dus ik laat ze eventjes afkoelen. Koud water erbij, ga ik ze straks pellen. Intussen gaan we dan even de uien en de knoflook fruiten. Deze pan. Even een scheutje olie erin. Gewoon zonnebloemolie. Geen olijfolie, dat is geen neutrale olie, die hoort in de Mediterrane keuken thuis. Nou, dus knoflook en de uien in de pan. Dan gaan we die eventjes lekker fruiten tot ze een beetje lichtbruin gaan kleuren. Dus we lekker even een beetje de tijd ervoor nemen. Zo, de uitjes laat ik nog even lekker fruiten. Dat duurt echt wel een aantal minuten tot ze een beetje lekker gaan verkleuren. Intussen kunnen we vast met de rest van de boemboes beginnen. Ik heb hier een sprietje seree, oftewel citroengras. Dan snij ik het kontje vanaf en het topje. En dan haal ik het buitenste blaadje eraf. En dan, ja, heel veel mensen zeggen kneus hem of leg hem in een knoop. Maar ik wil dat echt al die smaak... die geur eruit trekt, dus ik snij hem in de lengte door midden, pas op je vingers. En dan leg ik een knoop erin. Zie, nu kan echt al die smaakstoffen kunnen eruit trekken. Oh, dit ruikt zo lekker aromatisch, daar ga ik een heerlijke thee van maken. Knoopje erin, dan hou je alles een beetje bij elkaar. Ik ga niet al die sprietjes door je gerecht heen zwerven. En vaak gaan ze ook wel uit de knoop, maar ja, dat is dan jammer. Maar in principe hou je ze zo een klein beetje bij elkaar. Die doe ik er zo bij. Een stukje laos, oftewel galangal, wortel. Dit kun je ook in poedervorm kopen. Moet je niet doen. Seree kun je ook in poedervorm kopen. Niet doen. Dat kan je net zo goed zaagsel in je eten gooien. Maar ik snij deze, ook om de smaak er zoveel mogelijk uit te krijgen, in dunne plakken. In de lengte.
Want hoe groter het stuk is, hoe makkelijker je hem terugvindt. Want dit gaan we natuurlijk niet opeten. Dat vergaat niet. Dat blijft hard. Dus snij het in zo groot mogelijke stukken. Vandaar dat ik ze in de lengte doe. En dat gaan we even meebakken met de uitjes. Laos erbij. Citroengras erbij. Gewoon even lekker meebakken. De uitjes beginnen nu licht te verkleuren. Doe ook even wat sambal oelek bij. Sambal oelek, dat is gewoon gemalen rode pepers met zout. Dus verder geen smaakjes toegevoegd. Ja, misschien een heel klein beetje conserveermiddel. Dan, ja, ongeveer, afhankelijk van hoe pittig je hem wilt, een kleine eetlepel. Doe niet al te pittig. Tot anderhalf. Ja, doe dat even naar smaak. Het zijn hete eieren, dus er mag best wel wat pit in zitten. En die bak je gewoon ook even lekker mee. Goed, dit begint al lekker te ruiken. Dan gaan we er nu aan toevoegen. Een halve theelepel trassi. Ik gebruik bij voorkeur de poeder. Dat is eigenlijk het gemalen blokje, zoals je hem in de winkel kan kopen. Maar je kan hem ook zo kopen, zelfde merk. Vind ik wat makkelijker doseren. Dan weet je ook zeker dat je niet ineens een blokje trassi in je mond krijgt. Een halve theelepel erin. Een hele theelepel, een royale theelepel. Tomatenpuree. En dat gaan we ook even meebakken. Hoeft niet lang. Kijk, nu krijg je door de trassie alleen al die echte Indische geuren eraan. Dat is echt wel een heel belangrijk smaakmiddel in de Indische keuken. Als je dat eruit laat, dan mis je wel wat. Maar ja, als je vegan bent of allergisch bent voor garnalen, want daar is van gemaakt, van gefermenteerde garnalen. En gefermenteerd is natuurlijk een mooi woord voor verrotte garnalen. Maar ja, zonder dat niet de oorspronkelijke geur. Nou, het heeft even meegebakken. Nu gaan we het blussen met een kwart liter water. Goed, we gaan dit even aan de kook brengen. De boemboe is lekker aan het sudderen. We gaan nu dit toevoegen. Het is kokosnoot. Daar kun je heel creatief mee zijn. Staat ook op, hè? Crea met coconut. Dit is santen, wordt het ook wel genoemd. Kokoscreme. En daar heb ik een achtste blok van nodig. Het voordeel van die blokken is dat je eraf kunt halen wat je nodig hebt. En de rest kun je gewoon nog heel lang, maandenlang in de koelkast bewaren. Als je een blikje of een pakje doet, dan moet je het echt binnen een paar dagen opmaken. Wel beter voor in de cocktails. Maar een achtste, wat zal een achtste zijn? Dat is al een stukje af. Ik gok zoiets. Het kijkt ook allemaal niet zo nauw, hè? Wel even het plasticje eraf halen. En opdat het sneller oplost. Dus even in kleine stukjes gooi ik het erbij in de pan. Dat gaat dan lekker oplossen. Nou, wat ik er ook in doe, 2 theelepeltjes suiker. Zout naar smaak. Dan moet je zelf even kijken. Als je er meer sambal oelek in doet, omdat dat van zichzelf al heel zout is, kun je wat minder zout doen. Als je weinig sambal gebruikt, dan moet je misschien in verhouding wat meer zout doen. En gewoon een beetje naar smaak. En straks kunnen we proeven om te kijken of het goed is. Want je weet, je kunt het makkelijker erbij voegen dan er weer eruit halen als het te veel is. En ook nog 2 blaadjes Daun Salam. Dat is eentje te veel. Het is wel Indische laurier. Het is geen laurier. Dus je kunt het ook niet, ook niet laurier erin doen. Dit koop je in de toko, in de diepvries. Ze verkopen ook wat droge blaadjes, maar
Zou ik niet doen. Ze hebben verse in de diepvries, dus dat is het allerlekkerst. Nou, hij is nu lekker aan het koken. Zet ik hem op een zacht pitje. Laat hem zo 10 minuten eventjes al die smaken erin trekken. Koken, af en toe roeren. Intussen ga ik even de eitjes pellen. Ga ik nu de eieren pellen. Dat pelt best wel aardig zo. Zijn mooie eitjes. Tot nu toe zijn ze alle 8 heel gebleven. Dus ik ga gewoon dit recept gebruiken met 8 eieren. Wil je het dubbele aantal, moet je uiteraard de boemboe in aantal ook verdubbelen. Ik ga straks deze eieren in de boemboe ook nog even laten meesudderen, zodat die smaak erin kan trekken in het ei. Wat sommige mensen ook nog doen, is het ei nog even frituren in de olie. Dat kan, dat is een optie. Dat is niet per se de officiële methode. Maar dat is een kwestie van smaak. Dat mag je doen als je dat wilt. Ik doe het niet. De eitjes zijn gepeld. Eentje heeft het pellen niet goed overleefd. Die wil ik er niet in, want dat wordt dan een rammeltje. Dus ik heb 7 goede eieren. Nou, dat valt mee. Want 6 was het streven. Die gooi ik in de pan. En die laat ik gewoon zo nog even een aantal minuten lekker zachtjes meesudderen. Voorzichtig roeren, hè, dat je eitjes niet stuk gaan. Je ziet, de citroengas is wel een beetje losgegaan, maar dat maakt niet zoveel uit. Laat dit gewoon even nog een aantal minuten zo sudderen dat die smaken er lekker in kunnen trekken. Oh, wat ziet dat er lekker uit, zeg. En het ruikt heerlijk. Nou, ik ga nu eventjes de eieren eruit halen. Dan kan ik beter de kruiden eruit halen. Dan hebben de smaak een beetje de kans gekregen om erin te trekken. Hoewel dat bij een ei natuurlijk nooit zo heel diep gaat. Zijn een beetje oppervlakkig. En dan ga ik even de kruiden gewoon stiekem met de hand, hoor. Niemand iets ziet. Uitkijken, want het is bloedheet. Laos en de salam. Zo is goed. Nu kun je ervoor kiezen, ik laat hem zo heel. Maar je kunt er ook voor kiezen als je de saus wat minder met stukjes erin wil, dat je hem even door de staafmixer haalt. Krijg je een mooi glad sausje, maar zo kan het ook. Nu kun je de eieren natuurlijk in zijn geheel serveren met de saus eroverheen. De officiële manier is: je pakt je eitje, je snijdt hem door midden. Natuurlijk bij de rijst, hè, dat heb ik nu niet, maar officieel hoe je dit met de rijst te serveren. Leg je eitjes op je bord. En dan schep je de saus eroverheen. Zoals je ziet, het is saus met stukjes. Maar als je hem even pureert in de staafmixer, dan heb je een gladde saus. Nou, ziet dat er niet lekker uit? Nee, inderdaad niet zo, maar het smaakt wel heerlijk. Ik zou zeggen, slam het makkan. Vond je dit nou een leuk recept en een leuk filmpje? Like dan deze video, abonneer je op ons kanaal, zodat je op de hoogte blijft van alle andere leuke filmpjes van recepten die we binnenkort gaan posten. Doei!